Er moet een soort bezuinigen worden op natuur en daarmee rint de tafersjoch waarom. Vlinier is bijgelijks het speciale streuperijteam van de politie al opheven. Op verschillende organisaties liggen het Frieske Geer, Sportvisserij Friesland en Steeds Bosbeheer. Die krijgt een bundelje, kinderen inhelslag maken worden. Bijgelijks toch het beter inzetten van BOA's, boetengewoon opsporingambtenars. Wij hadden dus een hele grote vistekken in het natuurgebied van Staatsbosbeheer. Dat is vooral bij Korte het geval. De Delen, een heel bekend plak. Nou, de visje een hele grote en wij rennen er wel eens in om dus dat een controleur of een bouwer van u dus ja, een bouwer van Staatsbosbeheer inkomt. Nou, dat mag je voorkomen, want dat kan je beter verspreiden. De Friese Milieufederatie wil ook de politie bij de plan beloeken. Minister Bleker heeft zijn dat er voor het noorden zo'n 124 animal cops bij moeten komen. En wij hopen dat die 124 mensen inzet worden voor het natuurtoezicht. We pleiten net voor volle meer mensen, maar we pleiten wel dat in ieder geval het huidige niveau handhaafd wordt. En dat die mensen, die dierenpolitie, er ook voor inzetten wordt. Doel is om takomiro te beginnen met de nieuwe vorm van tafersjoch.